dat kijken naar een nieuwe video. Die lachen. Oké, toch dat ik kijk naar... Hé, check Leonard, kom hier. Waar? Kom hier, zoals we zien. Je lachen, hè? Nee. Oké. Hallo, toch dat ik kijk naar een nieuwe video. Vandaag ga ik jullie vragen beantwoorden. Niet alleen, ik ga er mijn beantwoorden. Ja, gaan we beginnen? De eerste vraag is van Bab Slagers. Wat vind jij van mij? Ja, ik weet niet, ik heb je maar één keer gezien, dat was op Postgebeuren. Wat? Dus ja, maar eerlijk, ik vind je niet lelijk. Wat vind je van haar? Je was daar ook, jongen! Ja, maar die vraagt dat nu, die vraagt dat niet aan mij. Ja, mag net, we gaan samen. We gaan samen. Ik vind u... ik ken u niet. Ja, maar ik ken u niet. En de tweede vraag is van Chelsea Smolderen. Wat zou je doen als je één dag een meisje was? Wat zou ik doen als ik één dag een meisje was? Wat zou je doen? Wat zou je doen? Oké, eerlijk, serieus, wat zou je doen? Ik weet dat niet wat een man normaal doet, ik weet niet. Wat zou je doen als je één dag een meisje was? Oké, één dag, hè, dus ik moet heel mijn dag beschrijven. Ik zou opstaan, ik zou naar het toilet gaan te pissen, ik zou eten. Dat is hetzelfde als een man dan. Ja, gewoon hetzelfde als een man. Ja, ik weet niet. Ik denk, als ik één dag meisje was, zou ik gewoon niet naar school. Ik ga gewoon niet naar school, ik blijf gewoon thuis. En ja. Volgende vraag. De derde vraag is van Jente van Deun. Wat zou je kiezen? Geen deken om mee te slapen of geen hoofdkussen om mee te slapen? Voor mij geen hoofdkussen om mee te slapen. Ik kan wel slapen zonder kussen, maar ik kan niet slapen zonder deken. Deken is echt nodig. Ja. Vierde vraag is van Rome Wilson. Wie is je droomvrouw of hoe zou je ze samenstellen? Wow. Voor mij blond haar, bruin ogen, Wat zeg je? niks. En niet zo dik. Niet zo dik. Even groot als mij. Maar als ze groter is, dan is raar. Ja. Dat gaat gewoon niet. Ja, dat gaat niet. Dat bestaat niet. Dat zou echt niet. In de kanaal? In de kanaal? In de kanaal. Nu jij, wat zou je doen? Wat zou ik? Hoe zou jij het samenstellen? Je is Albanese. Ja, Albanese meisje. Denk Bruin toch, haar. ja. Bruin haar. Mooie ogen. Leuke lach. Leuke lach. Volgende vraag is van Jorbe. Waarom ben je begonnen met video's maken? Waarom? Ik heb zoals mijn video, vorige Q&A heb ik gezegd. Dus vroeger kijk ik keihard veel naar YouTube, Belgische YouTubers, Nederlandse YouTubers, ook Engelse YouTubers. En daar... Dat is plezant naar te kijken. Ja, en daarom. dan krijg je ook zo ideeën van... Ik wil ook zelf beginnen, misschien word ik wel groot en zo. Zwaar, ja. Ja. En om groot te worden, abonneren hè. Abonneren. En niet vergeten te liken. Volgende vraag is van Nassim Lahlou. Wat is je
Wat is je school en gamen of geen school en nooit meer gamen? Oh ja, dat is een moeilijke vraag. Wat was de vraag? School en gamen of geen school en nooit meer gamen? Ja, school en gamen. Ja, school en gamen hè, sowieso hè. Oh. En de volgende vraag is van Olivier van Tichem. Zou je zelf ooit iets kopen op de deep web? Nee, dat durf ik niet. Als je is, jawel, ik sowieso. Man. Maar ik durf dat niet. Als ik wist. Maar dat is... Maar nee, kom, Dat is toch- wij doen dat gewoon zoals Acid, wij sturen dat gewoon naar de buren, man. Ja, dat is waar. Maar dat is niet eens betrouwbaar, denk ik, of wel, ik weet niet. Dat is geen betrouwbare site. Ja, om dat te weten moeten wij dat testen. Hè. Ja, dat is waar. Dus jij betaalt. Oké. Volgende vraag is van Claudius. Froku. Zeg iets in Chinees. Fuck you. Fuck you. Dat is geen Chinese maat. Ik ben niet Chinees hè, dus ja, ik kan dat niet dus. Sorry. Xing Shang Zhang. Jij kan dat wel zien. Kun je zien? Ja, man. Ik ben zieke Chinese Albanees. Nee, ik ben inderdaad puur Albanees trouwens, by the way. Ja, hij is Albanese. Hij is Leonard Cherkesy, zoek op Facebook. Volg die. En ja. Volgende vraag. Volgende vraag is van Orhan Dag. Welke vind je het best? PS4 of Xbox One? PS4. Ik denk PS4. PS4 Ja. voor life. PlayStation vind ik beter dan Xbox. Ik ook. Ik ook. Misschien is de grafiek beter. Xbox, ik weet niet. Volgende vraag is van René Zeevan. Wat vind je van de aanslag in Parijs en hoe iedereen daarop reageert? Geen comment, want ik vind dat echt verschrikkelijk. Wat ik daarvan vind, verschrikkelijk. Dat zijn geen moslims, dat zijn gewoon echt zieke mensen, die zijn ziek in hun hoofd, psychopaten. Dus die hebben niks met de islam te maken. Nee, maar dat heeft niks met islam te maken. Er zijn veel mensen die de moslims beschuldigen van terroristische aanslagen en zo. En ik vind dat dat niet kan. En in Parijs, dat gebeurt niet alleen maar in Parijs. Je moet weten dat dat echt dagelijks in Palestina, in Syrië, echt overal gebeurt. Ja. Gewoon verschrikkelijk en ja, mijn deelneming. Volgende vraag is van Alexie van Loco. Speelt je CSGO? Zo ja, welke rank heb je? Nee, ik speel niet CSGO. Dat komt er straks. Ah, oké, wat voor vraag is dat? Sorry Alexie, dat was mijn grapje. Okay. En de volgende vraag is van Jack Moussa. Doe Chili Challenge? Dat is nog beter. Chili Challenge. Chili Challenge! Ja, de Chili Challenge kunt jij op het einde van deze video bekijken. Ja. Ja, maar ik weet niet of ik chili heb. Misschien wel gewoon peper. Peper. Pikante peper. Ja. Ja, oké, dat is ook goed, dat is pikant. Ja. Dat is allemaal hetzelfde, peper is peper, klaar. En de volgende vraag is van... Volgende vraag is van Leonard Cherkesy. Dus ja, die gast die naast mij zit. Die gast die naast mij zit, hè. Doe de cinnamon challenge. Voor diegene die dat niet weet wat dat is. Dat is kaneel. Dus Ja, we hebben hier al... Motherfucking geen promotie. Ah, oké, sorry, wat? Oké, ja. We hebben hier kaneel. We gaan dat op een lepel doen, op een grote lepel natuurlijk. Maar niet in mijn kamer. In zijn kamer. Nee, niet in mijn kamer, dus we gaan het buiten doen. In zijn kamer. Omdat je weet, als het mijn kamer is, dan moet je zelf kuisen, hè jongen. Zelf kuisen! Dat is verdomme. Nee, kijk, dus we gaan dat buiten doen, we gaan een lepeltje vol in onze bekken stoppen. In onze mond stoppen. En dan gaan we dat eten, hè, maar ja. Ja, als dat lukt, hè. Als dat lukt. Oké, dus Maar schijnt is dat vies. Dus jij probeert als eerste. Oké, mannen, we gaan zijn challenge doen. We motherfucking cinnamon. Kaneel man, kaneel. Ja, kaneel challenge. 3, 1, Je hebt dat ooit gegeten, maar ik niet. 1, 2, Shit, shit. 3.
It was at this moment that Nathan knew he fucked up. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Whoa, holy shit, man. Holy fuck. Yo. Oh, man. Holy shit, man. Precies een stof. Ah, dat stinkt. Dat was toch precies een stofbolle, een stofbom in uw keel. Een stofbom in uw keel. Echt ziek, man. Holy fuck, man. Dat is van Jack. Hier heb je de hete pepers, Jack. Heel pikant. We hebben de pikantste gepakt van de winkel. Hete peper challenge. Oké. Wacht hè. 2. 3. 2. 1. Wow! Wow! Oh joh! Shit, dat komt! Dat brandt in mijn oog! Ik wil dat halen. Holy shit, joh, dat brandt echt. Ik heb nog altijd evenveel last als de eerste, man. Oei, mijn tong, jongen. Ja, dat bij mij ook, Chris. Mijn tong brandt echt. Die cola helpt niet, man. Die cola helpt echt niet. Oké, dus mensen, bedankt voor het kijken van deze Q&A video. Gewoon plezant. En Ja. Tot, laat zeker een like achter. En comment. abonneer, comment. En share natuurlijk aan uw vrienden. Zeker delen. Oh joh, kijk, beste YouTuber, wat is dit? Oké, Zeker delen omdat ik, ja, als nieuwe gast de eerste keer in zijn video's voorkom. Hij is al mijn beste vriend al lang, al 20 jaar. Ja, maar we kennen elkaar al 50 jaar en zo. Ja, dus ja. Ja, tot de volgende video, dus doei! Doei!